van die bus naar Dow. Dus hier ook de bus 50 komende van Middelburg. Die is ook leeg, maar ik zeg nu momenteel, er is echt weinig bezettingsgraad. En natuurlijk hier heb je wel meer bussen. Het zijn de bussen in feite 10 die naar Hulst gaan, dus 1 bus per uur. En dan die bus 20 van Hulst naar hier, Terneuzen busstation, dan naar Axel en dan ook naar Hulst. En voor de rest, ja, ik zeg, er is geen bus naar Gent. Dat is nog altijd het grote knelpunt. Wil je van Gent naar hier komen, dan moet je zonder te overdrijven meer dan 2 uur onderweg zijn met overstappen en zo verder. Dus hier de bus 20 richting Hulst, komende uit Hulst. Er zit er ook blijkbaar niemand in die bus. Ik zeg natuurlijk nu in de crisisperiode, we hebben de bussen, gelukkig wel voor wie dat het nodig heeft. Hier de bus 10. En ook opnieuw de buurbus, ja, is er nog geen oplossing ook. Ik zeg die stiklijn, ik zeg dergelijke grote bus, zou wel een oplossing zijn. Dan gaan we zien waar dat die bus nummer 9 nu hier is. Hier nog een mooi beeld. Er is ook de bus 6 richting Sas van Gent. Dus er is ook een mogelijkheid, maar dat is wel in Zelzaten, om de lijnbus te nemen van België. Maar ik zeg, de overstap en al die tijd dat je moet wachten, het is allemaal veel te lang. En het is enorm lastig. Natuurlijk staat die bus 9 hier nu niet. Maar ik vermoed wel dat jij hier ergens in de morgens en in de latere namiddag ook staat. Hier nog een zicht ook. Dus de bus 50 richting Middelburg. Moet ik zeggen, momenteel zie je toch wel duidelijk dat de bussen ja, quasi volledig leeg zijn. Hè. Het probleem is hier ook, het zijn geen stadsbussen bij wijze dat ze ergens in dorpen binnengaan. Die bussen gaan volgens een bepaalde route. En ben jij niet op deze locatie, ja, dan moet je gewoon alles stuk te voet doen. Dat is altijd duidelijk geweest. Hier de bus naar Hulst. Ik zeg ook volledig leeg. Maar bon, het is een duidelijk zicht van het busstation. Voilà, beste mensen, als even nog een korte overzicht. De locatie van Dow. En dan ook de bus 9 die de mogelijkheid biedt. En dus hier het busstation om eventueel verder je overstap te doen naar Hulst, naar Middelburg, naar Hulst. Maar helaas niet naar België. Dat is toch wel een punt die moet verbeteren. Een directe bus naar Gent. Voor het einde van deze korte reportage op deze 30 april 2020. Hier te Terneuzen, Zeeland.